Dit is een vlog. Ja, voor maatschappijleer. En ja, dat vinden wij een beetje leuk. Ik ben Angela. Ik ben Julia. En wij zijn de... Ja, laat maar. Nee, onze vlog, de opdracht ging over dat we... Wow, dit is echt hier heb je zelf een stuk voor nodig, jongens. Dat je een... hoe Zwijndrecht gemeente erover in 2040 uitziet. Wat zit je te forceren? En ja, ik vind dat er gewoon wat meer groen moet komen. En daarom is dit ook onze plek in het bos. Ja. Bij Deelstuin College. Ja. En er moet dus wat meer groen. Wat meer groen, minder uitstoot. Ja. Minder milieuvervuiling. Dat zou, als iedereen dat zou doen, zou dat ook echt heel erg helpen om Nederland meer... Betere vloeistof. Zuurstof geeft. Zuurstof. Geen vloeistof. En ik hoor gebeld. En ja. Net zoals. Kijk, wacht. Ik geef mijn camera. Kan ik mijn camera niet draaien? Dan doen we het zo. Als je dat. Oh, daar rijden allemaal auto's daar zo. Daar. Hier. En ja, en dan zit je nu echt bij een bos. En ik vind dat vervelend hier zo. En wij zien een hondje. Maar ik vind dat er gewoon wat meer plek moet zijn voor mensen die honden uit kunnen laten. Want in Zwijndrecht heb je daar gewoon niet zoveel van. Dat je je hond lekker vrij rond kan laten lopen en zo. Net zoals deze mevrouw. Je bent een hond. Hier. Toch, Hiel? Ja, ik ben het helemaal mee. Ja. Ja. En ik denk dat er in... 2040 ook meer elektrische dingen komen. Of dingen meer onder de grond, zodat er wat meer plek is boven de grond. Waar mensen ook kunnen wonen. Mm-hmm. En ik vind ook dat er meer, ja, iets meer sport en recreatie moet zijn. Ja, vooral voor de jongeren, want er is nu helemaal geen ene zak te doen. En ja, dat is gewoon jammer, want je merkt ook echt als er meer te doen was in Zwijndrecht, dat je dan ook minder hangjongeren hebt, ook minder, ja, dat minder criminaliteit gewoon. Dat zou best wel helpen, denk ik. Ja. Net zoals je bijvoorbeeld gaat helpen om het milieu beter te maken. Iedereen heeft er later profijt van in 2040, want we worden allemaal ouder, we krijgen allemaal kinderen, die krijgen weer kinderen. Ja, en zo gaat het rijtje weer verder. Dus ik denk dat dat wel zo'n goede oplossing zou zijn. Nou, we hebben wel beter ideeën door het filmpje heen gemaakt. Ja, ik ben nog steeds aan het filmen. Oh, ja. Okay. Maar dit was het einde van de vlog. We hopen dat u het leuk vindt. Iedereen die kijkt. Hallo. En tot de volgende keer. Doei.